Op initiatief van de heren Marsman en Tielbeek is dit monument tot stand gekomen in 1998. Op de plek waar Marinus Stevens op 14 oktober 1944 om het leven is gekomen tijdens een razzia. Sinds 2005 worden op deze plek ook de Joodse onderduiker Maurits Gagracht en de verzetsman Gerrit-Jan Fritsen herdacht. De Boschool, waarvan heel veel kinderen aanwezig, heeft het aan monument geadopteerd. Deze kinderen zullen straks een aandeel leveren aan deze herdenking. Jonge kinderen die verhalen uit de Tweede Wereldoorlog alleen maar kennen uit geschiedenisboeken of uit verhalen. Dat geldt overigens ook voor mij. Mijn opa en mijn vader hebben mij, toen ik een stuk jonger was, ook heel veel verteld. Toch is het heel erg zinvol om deel te nemen, ook voor deze kinderen, aan deze herdenking. TV-beelden in het journaal en op school-tv laten dagelijks en wekelijks zien dat er nog steeds sprake is van oorlog. Al is het dan niet meer in ons eigen land. Hier is het nu al meer dan 65 jaar geleden. Luister naar de immense stilte. Voel de tranen lopen. Hoor de zwijgende stemmen die zelf niet meer kunnen spreken. Vergeet niet, vergeet nooit. Wat hen is overkomen, want hun stemmen klinken niet. Maar vergeten doen wij nooit. Dankjewel. Dan wil ik nu graag de kinderen vragen om de bloemen te gaan leggen. Ja? Ik wens u vrijheid en geluk. Ik wens dat het nog veel vrede is. Mijn wens is dat het nooit oorlog meer is. Ik wens, vrede is belangrijk voor de mensheid. Ik wens dat over heel de wereld vrede is. Ik wens dat er geen oorlog meer is. Ik wens dat iedereen vrij kan leven. Ik wens dat er in de hele wereld vrede is. Mijn wens is dat we veel vrijheid hebben. Ik wens dat we nooit meer oorlog zijn. Ik wens dat iedereen gelukkig is en dat er geen oorlog meer komt op de wereld. We zijn hier alweer heel wat jaartjes. Samen met mijn man was ik hier elk jaar, maar die is ook reeds overleden. En nu hebben wij ook gehoord dat meneer Marsman is overleden. En volgens hun initiatief, de heer Tielbeek en de heer Marsman, is deze herdenking tot stand gekomen. Toen zij zich in verbinding met ons stelden, toen zei mijn man, ja, moet dat eigenlijk nog? Na zoveel jaren. Maar nu achteraf gezien hebben wij ook beseft dat het is eigenlijk nodig dat deze gebeurtenissen en herdenking zullen blijven. En ook voor degenen die nog na ons komen, de volgende generatie, zal het heel goed zijn om te beseffen welke vreselijke dingen er hier gebeurd zijn in ons land. En ik wil het team van de Boschool ook heel hartelijk danken voor hun goede zorgen van het monument
En ook de kinderen, voor het zeggen van de bloemen. Wij woonden een eind weg in Hoofddorp, dus we waren al vroeg in de auto. En het is voor ons dus een hele geruststelling dat wij weten dat het was onderhouden. Wij zijn altijd nog dankbaar voor de heer Tielbeek en de heer Marsman dat zij dit initiatief genomen hebben. En ik hoop van harte dat het ook met de dagen dat het in stand gehouden zal worden. Dan zou ik graag het woord willen geven aan de heer Tielbeek. Geacht aanwezigen, mijn stem is niet zo best meer op mijn leeftijd, maar ik zal toch proberen, ik hoop dat het allemaal puntjes staat. We hebben zojuist herdacht dat Marine Stevens, Gerrit Jan Dixen en Maurice Bakker met de grote razzia in 1944 door de Duitsers zijn doodgeschoten. Misschien is het goed om even te vertellen hoe het eigenlijk allemaal begonnen is. Het is alweer 14 jaar geleden dat Jan Marsman bij me kwam met de gedachte om voor Marine Stevens een gedenksteen op te richten. Omdat we daar allebei bij betrokken waren en toen Maurits aan de dood zijn ontsnapt, hebben we gedacht, dit moet gebeuren. We hebben het ook eigenlijk gedaan uit dankbaarheid omdat we ze zelf toen die leven afgebracht hebben. Enkele jaren later hebben we de onderduikers opnieuw opgebouwd, want die was door de jaren heen helemaal ingestort. We hebben dat gedaan samen met de buren uit Helhuizen, samen met Staatsbosbeheer. En we hebben toen ook veel hout gehad van Staatsbosbeheer, dat we dus deze zaak konden oprappen. Als toen Jan Marsman niet bij me gekomen was er waarschijnlijk niet helemaal geen gedenksteen geweest. Ook heeft hij samen met zijn vrouw de grootste gedeelte van de kosten die toen waren voor de rekening genomen. Toen even de herinnering van Jan Marsman, waar ik altijd heel graag mee had kunnen samenwerken. Verder wil ik graag de heer Wichelbrink, de hoofd van de kustschool, bedanken voor de goede organisatie van deze dag. En ook de jongens en meisjes van de kustschool bedankt voor de goede medemensen, voor de bloemen en de gedichten. En dat is fantastisch dat jullie dat elk jaar weer doen. We hebben het altijd erg belangrijk gevonden dat deze herinnering aan de toekomstige generatie wordt doorgegeven.